Sortje van fjouwergoed. Maar chips op paard en je noordentaal, naar je friske groen. Maar chips op paard, je kom aan mij, Virina droen. IJs hoef ik net zo vol te zitten, hè? On het longenskip kist er wel zien dat we in Friesland binnen. En dat is langs de Waardkust overal roeg wij hetzelfde. Ontboppen in Duitsland daar. Alle Frieske gebieden. Dat ek Friesk praat wordt. In alle varianten. Die het mij ook wel een soort van talenfamilie vormen. En ik zit op ziek naar al die familieleden. En ik dacht, laat ik hier beginnen. Op het plak dat het oude Frieske Terpeloon oergiet is een heel typische eigen streek, maar had een eigen taal. Het beeld. Rechte lien, zo zeggen de mensen over het beeld. Doet ze hier in Noordwest-Friesland de Middelzee inpolderden, ontwikkelen hem een vruchtbaar bouwloon, versnijd in praktische vierkante kavels. Rechte lien dus. Nee, net rjochte, maar rechte. Want in deze regio spreken ze haar eigen taal. Die ontstier doet loonarbeiders uit Holland haar mongen onder de Friezen. Het beeld, dat binnen een peerdwarpen. Maar dat is vooral deze diek, de oude Beelddiek. Zo'n dik 12 kilometer lang en daarmee de langste bewonnen diek van Nederland. Zeg maar eens naar de huisnummers. Correct als ze de postcode jonkende doorhingen. Ik ga een versjes kreuren over al die Friese talen. Zong met me in al die Friese talen. De taal die dus verbindt, hoe klinkt tient en hoe klinkt mient. Ja, en die wil ik dus ook leren in al die verschillende varianten. Dus ik ga echt de Bilkert vragen om je te helpen. Op goed 116 vierkante kilometer wegen zo'n 10.400 mensen. Daarvan spreken liggen nog 6.000 het Beeldsk. Beeldsk is dus een Libyende taal. En er zijn een soort mensen die het haar daarvoor inspannen willen. Een van hen is Jeroen Slager. En je bent op het beeld, hè? Net in het beeld, maar op het beeld. Op het beeld. Omdat het inpolder is, zeg maar. Ja, dus de zee die heeft hier klooi oplooid. Ja. Dus opslibben. Opslibben, dus je hebt Of stemmen op. opbillen, dat we vroeger. En daar komt het beeld ook vat. Dus daarom op het beeld. Ja, En- omdat je hoger bent. De oorsprong van het beeld luidt dat de hertog van Saxen, die wou het inpolderen. En die had ervoor jongens uit Zuid-Holland nom om de boel in te polderen. En omdat het wel in Friesland luidt, hebben er ook hier natuurlijk Friesen komen, die ben hier ook werken gaan. En ja, je moet een ander toch begrijpen. Ja. En zo is het beeld ontstaan puur om... Omdat de twaartaal eigenlijk echt mengt binnen, Ja. uiteindelijk. Ja. Ja. En natuurlijk is het wel het oud-Hollands, zoals het in 1500. En natuurlijk is het wel weer moderniseerd. Ja. Maar dus wordt het zoals wezen en binnen in plaats van zijn. Het kan ook uit oud-Nederlands komen. Van dorp naar stad, van zee naar land, van min op dochter en van heitel op zeun. Dat is goed. Hij is goed. Het lastige is inderdaad, in het Nederlands is het stad en in het Wils is het staat. Staat. Dus het is lang omdat er een dakje op staat. Van dorp naar stad, van zee naar land. Een man of 6000 praat naar Beelds. Dus het wordt dus nog wel weer oerdroegen op de band. Ja. Zeg maar. Ja. Ja, klopt. Maar het wordt wel minder. Op school gaat het minder. Ze zijn wel met projecten bezig om dat op te zetten. Ja. Maar het is de keuze aan de Bilkert zelf Ja. om hun kines in het beeld op te voeren. Ja. Of in het Nederlands of in het Fries. Na andere Friese grond. Met chits op paard, ja, kom maar met. Weer in het rond. Goed. Ja? Ja, dat hebben we heel goed gehoord. In het beeld staat wel echt specifieke klanken.
Ja, En ook. hoe zit dat nou correct? Waar komen die klanken bij en hoe spreekt die correct uit? Wat maakt dat nou echt beelds? Ja, een mooi voorbeeld, dat zijn de verkleinwoordjes, Ja? wat als uitgang i het. Dus het is een husie, een moisie, Ja. kleinsie. Dus dat en niet, zoals in het Fries of in het Fries vaak, ke, hè? Huske, Ja. famke. Ja. En je hebt dus op alle klinkers heb je dus de dakjes. En is dat hetzelfde dakje als waar in het Fries gaat? Of is dat toch wel oors? Het is wel aas, omdat in het beeld maakt... Aas? Ja, daar is lekker dakje op, denk ik. Ja, of net? klopt inderdaad. Ja. Het is de letter is gewoon... Het blijft dezelfde letter. De letter verandert niet. Het wordt alleen langer. Oké. Dus het is de A en dan de A. Dat is helaas. Laas. Dat hoors, er komt een weg. Zo klinkt stouw, zo klinken jou. En geloof me maar dat het overal lekker mooi is. Van west naar oost, van zuid naar noord. Laat ons weer zingen op een fiets of boot. Geweldig taaltje. Ja, Ja hoor. Ik ben niet een echte beeld, ik ben een geboord, Piet. oké. Ja, maar ik ken wel een klein beetje beeld. Want beeld heeft hele nieuwe woorden, hè? Ja, Struwen. struwen. Ik ga Wees echt, nou wat struwen met ik ga echt geen idee. pannenkoek. Pannenkoek. Ze ben ook al lekker hoor. Nou, goeie. Maar ik heb het vreetje. Ja hoor. Waar versteer je wel beeld? Praten net, maar versteer je... Verstaan, maar ik versta wel. Ja, wat verstaat het wel. Ja, verstaan wel. Praat je thuis met die heid en man praat je beeld? Nee, mijn heid wel en moeder niet. Nee. Die praat Fries. De manier waarop ze praten, dat vind ik altijd wel grappig. En wat is nou leuker? Fries met die man praten of beeld met die heid? Wils met mijn huis. En waarom? Nou, dat is een mooie taal. En vind je hem echt dat het beeld dan bestaan blijven maakt? Ja. Nee. Dus we moeten eigenlijk nationaal wel praten blijven, het Fries Ja. en het beeld. Ja. Ja. Nou, Fries niet per se. Leerkrachten kunnen voor kiezen om in de verplichte tijd voor het Frieske beeld te gaan. De binnen van volwassenen en cursussen, er worden beeldse boeken uitgegeven en de gemeente stiepert initiatieven als beeldseigenen. Een stichting die het evenementen organiseert, liek als de Beeldse Gedichtenjoen en het Ierlijkse Beeldse Dicté. En dat is een mooie gelegenheid voor Chits om haar beeld te testen. Ik ben bang dat ik heel erg hard ben. Ons Paken had vroeger een tuin op het Zuid-Eend in Sint-Jabek. Het was een prachtig stukje grond waar hij allegaar verschillende groenten op verbouwd had. Eerpels, boonsies, andivie, spruitsies en nog veel meer had hij staan. Geen apartigheden als bieslook, courgettes of asperges. Te gaan met Beb hebben ze heel wat overrotten om genoeg groenten te hebben voor de winter. Als er wat restjes waren van slaapheigelieks, dan hadden de hen een feestma. Vanzelfs kregen deze beestjes ook nog hinnen eten. En ja, natuurlijk ook aparte beeldse woordjes. Wat een mooi woord is meisje. Meisje. En dat is meisje of famke in het Fries. Ja. En het mooie aan het woord is dat kiest voor een vrouw van 90 zeggen, maar je kunt ook voor een kindje van 3 zeggen. Dus een vrouw biedt vaak een meisje en dat is gewoon een heel mooi, een mooi woord. Super haast een koosnaam. Ja. Ja, oké. Ja, Dus het dus wordt dat van jong en ouder vooral je... Ja, Met dat nachtbroek. Oh, Ja. wat mooi om te weten. Versie, veer in het rond. Toch? Zeker. Oké. Ik begin wel. Zing met mij in alle frisse talen. We waren naar de deur gaan met de prijs draaien. De eerste prijs is gewonnen door Kees Ratje. Tjitske, sorry. Heeft het ook hartstikke best deed. Het kon minder, maar het is wel duidelijk dat het best nog wel moeilijk is voor een prijs. Het kon echt wel bij. Ja, dat is sowieso, ja. Maar mooi dus met een hest. Zandje van Fjouwerhoofd. Het is riekt omdat overal weer krek wat aan zit. Dat is overkomt een weg, zo klinkt stout, zo klinken jou. En geloof me maar dat het overal lekker mooi is. Van west naar oost, van zuid naar noord. Laat ons zingen op een fiets of boot. Met chits op paard naar een andere taal, naar andere frisse grond. Met chits op paard, ja kom maar met. Veer in het rond, veer in het rond, veer in het rond. Hey. goed. Cool. Jeroen, dankjewel.
En ik zal op zoek naar nog meer familieleden. Met shits op pad naar een andere taal, naar andere frisse grond. Met shits op pad, ja, komen met. Veer in het rond, veer in het rond, veer in het rond. Cool. Dat is een rijkdom der aan meer maar wat uitzet. Dat hier ook komt dan van, zo snak als thuis, zo snak je jou.